Ken jij dat gevoel dat alles tegelijk op je afkomt? Alles voelt dan gemakkelijk te veel en dan begin ik dingen uit te stellen. Mijn energie loopt dan leeg en ik voel me gespannen. Het mooie is dat je dit kan bijsturen. Richt je aandacht op dingen die wel binnen jouw macht liggen. Welke gedachten of zorgen kan ik vandaag loslaten? Kleine stappen maken samen een groot verschil. Welke kleine stap kan jij vandaag zetten om jouw energie te beschermen? Herhaal en observeer. En zorg zacht voor jouw energie. Die is zo belangrijk dat je jouw energie positief kan houden. Dus welke stap kan jij vandaag zetten om meer rust in je hoofd en je lichaam te brengen?